Hey doe! Het is weer tijd voor Jack! Jack, Shock en ontdek! Wist u hoe ik tijd van hier nog zo'n beetje begint? Nou, correct, de jest. En dat is net toch, hè? Want dat lijkt de hele simmer haast wel jest. Oh, wat een simmer net. Maar hoe ben je trouwens in grote vakantie? Extra sappig. En best de tinteken weer eruit. Want dit vertellen ze mij in zijn mar. Hast u een beetje een goede vakantie gehad, hè, Dennis? Ja, wel, maar de laatste nacht toen ik de slipte weer over stroom heen. Maar waar wie is dan? In Raalte. Raalte. Ja. Ik ben 1 weekend naar Vledder geweest. En wat? Naar Vledder. Vledder. Ja, en Waar leidt dat? in Drenthe. Oké. En toen ben ik naar Duitsland geweest. Oké. En toen nog naar Denemarken. Lexicators. Ja, Dus en praat nou een hele prachtige taal. nou net echt. En nou heb ik nog een hele aparte vraag. Hast u ook een vakantievriendje er aan om? Nee, Nee. Dit keer net. nee, dit ken ik. Schande vind dat nou weer. Zo, die witte dritsen moet nog gauw uit, hè? Hupsee, daar leidt er en niks zei er. Maar wat hebben wij gehoord in onze allereerste naaie check van dit seizoen? Wij hadden de wroot verneemde Piet Paulusma in ons programma. En wij zijn op 2 squallen. De Wingert in Drachtse Compagnie en de Master de Vrieskwallen in zijn mar. En we hadden zelfs Uzaliet. Wie kent er niet? Zij rent nou ergens rond in het noorden van Friesland om erachter te komen waar de Tongerwaai komt. Loopings, rolls, prachtige stunts. Het wie alle get te zien op een vleerbasis van Ljouwert. Elke nien koer de vreed en sneur vergees hinnen. Die shows die zeiden vind ik echt mooi. Dat zag zo uit elkaar. Zo. Echt tof. Gewoon wij wordt er op een vleerbasis met F-sections en helikopters oefenen. Zodat we helpen kunnen in landen dat het oorlog is. Kwamen zo kabommen daar onderuit. Dat vond ik ook grappig. Maar we hopen net dat ze broekt worden matten. Want oorlog is voor zelfs net leuk. I, A. I is 1. A is 2. Heb je hem deze taal wel eens jet? Het is Chinees. Het Chinees wordt het meest prutsen in de hele wereld. In Ljouwert is sneu de Chinese basisscholen openen. Zij kennen de Chinese band die in Friesland wonen de taal goed leren. Nee, ik spreek trouwens geen Chinees. Alleen mijn vader heeft wel wat Chinese les opgevolgd. Mijn vader had gevraagd of ik wel hier naartoe wou. En ik vind het wel leuk te leren. Komt de band echt nog naar een gewone basisschool gaan, worden de lessen op sneu en jongen. Deze jongen kent al wat Chinees en dat leert er zien. Gaan. Dat is kijken naar. En dat denk ik dat dat check is. Dan zou ik zeggen dat dit de meest in de buurt komt. 1, 2, 3, 4. Ja, wij zeuren wat aan hoe het waar, maar dan ben ik niet heel serieus maar het waren aan de gang binnen. Als het witte worst wat voor waar het is, dan kiest op zakken naar boeten te gaan. Siebenen, of het te voorspellen is of het dit hier een proteïne komt. Nee, nog net. Maar dan kiest ik een waarmanvreetje om del te komen en het water te versissen. We hebben een maaitiethand met droeg waar, met een proteïne, met warmte. We hebben een simmerhand die jestig weer, want ze hebben toch ervaren, hè? Die simmer is jest, toch? En dan is het afwachten wat november docht. En nevens mij, zal november, de laatste maanden van de jest van mij, u zal wat winter aan. In eind november. En de winter, zelfs, ik waar het nog net aan, want het heeft me nog krekt wat de petit in het hier, maar ik denk wel dat wij op rijdens komen. Piet Paulusma is een bekende waarman bij Omroep Friesland en bij SBS. Maar op CBS De Wingert in Drachtse Compagnie hebben ze eens helemaal geen waarman meer nodig. Daar hebben ze zelfs haar eigen waarstation, maar een echte wiemjetter en nog volle meer apparatuur. Hier vangt hij regen in op en het meet hij dan en gooit hij later er weer uit. En hij loopt ook op zonnecellen. En dat ding daaronder? Dit? Dat ding? Oh ja, die meet de temperatuur op. En er zit een ventilator in, zodat de zinnen erop schieten, zodat het water net vierstigiet wordt. En dat is dan, daar meet hij de wien mee, die het erin in. En het gaat dan al jaar draadloos naar onder, dan naar de computer.
En al die apparatuur jouwt zijn informatie terug onder de waarcomputer op Squallen. Daar is dus precies lezen hoe warm het joet wie, of juster, of van het simmer, hoe vol het reind had en stwarmen. Dit is uiteindelijk een waarstation. Dit registreert alles, alles wordt opslaan, alles wordt onthouden. En wat doen we de vierders nog mooi dan? Nou, we maken ook weersvoorspellingen. En daar gebruiken we ons eigen weerstation voor. Maar we gebruiken ook andere sites ervoor. Dus je zoekt op internet wat er al hier zit en dan maak je een waarschuwing. Ja. En is dat leuk? Ja. Maar wat vond je hem zelf van het waar de de tijd? Wat minder. Slecht hè? Meer dan simmer hè? Meer zinnen. En als we nou naar het zul je elke dag op het waarstation? Ja. Ja, want dat je binnenkomt, dan zul je het al hè? Dan weet je gelijk hoe warm het is en hoe het waait of net. Ja. Het is hartstikke leuk, zo'n waarstation. Want Nook is precies bijhouden wat het waar doet en hoe het vooruitzicht is. Maar wat bepaalt nou eens het waar? Waar komt dat bij? Toch de zinnen, toch temperatuurverschillen krijgen wij waar. Dus hoe dichter wij bij de zinnen staan, hoe warmer het is, hoe verder wij van de zinnen afstaan, hoe kouder het is. S'nachts, als de zinnen voort is het kouder als zodanig. Die zinnen zorgen ervoor dat lucht opstijgt en dat lucht, ik verzak het, want dan wat omheen gaat, komt ik weer noemen aan. Nou, dat neemt bij heel gelegen drukgebieden. Dat is een heel lang verhaal, maar het komt hier op deel. Door de zinnen, door de verwarming van de zinnen, hebben wij waar. Het is het werkje als het waarman bist. Zoen de beide man van het waarstation van de Wiegend misschien ook? Nee, dat net. Waarom net? Als vierste betiert van bed al. En jij? Dat wil ik ook niet. Waarom niet? Nou, dat vind ik ook een beetje te vroeg om van bed af te komen. Ja, dat is goed bezoek van Martin en Bart. Want Piet is allemaal vast 6 uur aan het werk. Maar ja, als je het slim vindt, is het vanzelfs hartstikke leuk om een hele dag in het water te zijn. Piet Paulusma, die man die kist vol, die is alle dagen op de televisie. Maar waar het alle weekend op de televisie is, dat is u's aliet. En ze rent nou ergens in het noorden van Friesland. Ha, Liet, had je een goede vakantie, hoor? Hallo, Do Reinoud. Ja, super. Do ek. En als toen ik bang werd van het simmer? Bang? Nee. Hoezo? En lekker van die dikke tongerbuien. Van Nee. het onwaar. Nou, nee, hè? Nee. Nee, do bist vanzelfs een bikkel. Die ik even vergeten. Ik hier het wel benauwd, mat ik die eerlijk zezen. En dan zie ik maar met te tellen. Hoe viert die bui van mijn waaiwie? Wist u trouwens hoe het kind dat een tongenbui zo vol lawaai maakt? Nou, gewoon door de klap en zo. Dat bedoel ik. Het klinkt zo simpel. Maar ijs, als er wat langer hoe nadenkt. De boppen is niks. Geen trommels, geen dingen die het simmerke omslaan. Alleen maar lucht. En toch Sam Loert. Dat is toch vreemd? En wist wat nog vreemder is? IJs is dat Loert ek heel niet bedoeld als Loert. En toch jest het. En dit is zo gek. Een onwaarsknal is ijs een foutje van de natuur. Liever hè? En dat komt zo. Dit keer wel hè? Als ik een stien in het wetter gooi, dan komen de golfjes in het wetter dit heel tijd verder naar boeten te gaan. En Loert, dat werkt het ijs correct zo, maar dan in de lucht. Misschien wist dat ik wel. Als ik een Loert meidje, dan meidje ik lietse golfjes in de lucht. En die trillingen, die komen bij mijn eer. Mijn eer denkt, hey, ik viel de lucht trillen, ik maak onder het werk. En mijn eer zet dan die trilling om in Loert. Zo werkt het. Oké, maar wat had het dan met onwaar te maken? Oh ja, nou, let op. Onwaar, dat begint vanzelfs met het weerlicht, de bliksem. Weerlicht, dat is een grote slang van elektriciteit die dwars door de lucht heen zit van een wolk onder groente. Die elektriciteit, die is zo sterk dat die slang eens de lucht even uit moet houdt. Zo. Met de weerlicht gaat, dat de lucht uit elkaar treuen en ontstaan er golven. En mijn eer vangt die trillingen op en denkt, wow, wat een lawaai. En dat is de tonger, de donder.
Maar die onwasbui, die we hielden net van plan om safvolle lawaai te meiden. Die wil alleen nog maar zo'n mooi weerlicht meidje en maken erbij per ongeluk wat herrie. Stom, hè? Ja, Aliet, ik vind het leuk om te weten. Maar hoe zit dat nou precies met dat tellen tussen het weerlicht en de tonger? Het is toch, hoe langer het wordt... Hoe verder voort de bui? Ja, dat komt vanzelfs omdat het loert even onderwijs is. En dat kist dus precies controleren. 1, 2, 3, 4, 6. 41, 342, 343 meter per seconde. Dat is de snelheid van het loert. Dus, als ik hier nou een loert meidje, dan komt het precies oer 1 seconde daar aan. Bij de camera en de microfoon. Nou ja, dat is toevallig. Oké. Het klopt precies. 343 meter per seconde. En 3 keer 343 meter, dat is ongeveer 1 kilometer. Het loert had dus 3 tel nodig, 3 seconden, om de afstand van ongeveer 1 kilometer af te lezen. Dus Reinoud, als je de weerlicht zocht en 3 tel letter, jesto. Een dikke tongenslag, dan wist je dat die weerlicht 1 kilometer verderop wie. En die weerlicht, die woel helemaal niet zo'n dikke knalmeidje. Die drukte gewoon wat lucht aan de kant. Dus, zo bang hoe is dit met de wijs neer, Reinoud? Aliet, ik wie heel dan net bang. Maar bedankt en hou door, hè. Oké, doei! Waar zijn stond je maar die vakantie, Guus? Ik ben naar Ierland geweest. Ierland. En hartstikke hier wat apart hier. Ja, we hadden 2 hele grote bergen beklopt. Eentje die wie 839 meter. Nee, ja, die weer heel hoog. Heel hoog. En de oren weer extra hoog. 400. En leidt er dan nog een beetje sneeuw? Nee. Ik ga mijn Jen niet hellen. In Chen niet op hem hellen. Ja, Hoe is dat een beetje aan? nou, ik weer aan het fietsen. Toen kwam mijn neefje, die werkte mij. Toen kwam hij hier aan de kant. En ik hier slippers aan en ik hier sokken of zo. Toen fietste ik bij mijn voetje een paar peeltjes om. Ze rijdt je maar net uit praten, hè? Daar is je maar hoe die simmervakantie. We gaan even weer rond naar de tonger van Aliet. Wist u dat er beesten binnen die het heel net schrikken van tonger? Ik al ben ze boeten door. Dat is bijgelijks de slang, hè? Maar ja, die is ik zo doof als een kwartel. Nee, net is een moes, want die jet echt alles. Nou, hij had nog net volle honger zeker. Maar als er maar ze pakt, dan kan die moes ik in kant uit verzet. Nee, hier in deze bak kan die moes geen kant uit. In de natuur is dat natuurlijk wel wat oors, want dan moet die slang eerst zijn prooi nog vangen. Het is eigenlijk heel bijzonder dat de slang zo'n goed roofdier is. Want de slang heeft hele minne eigen en hij jet eigenlijk net. Dus hij heeft geen eren en trommelvliezen zoals wij meesten die hebben. Maar de slang die heeft een soort gehoorbeentje en die zit vast onder de kaak. En zodra hij dan trillingen verneemt in de groen, bijvoorbeeld omdat er een prooi omkomt, dan gaat dat hoorbeentje begint te trillen en dan weet dat er een prooi in de buurt is. Dus door de trillingen van de groen die het erop vangt, weet wat zijn prooi is. Ja, en er is nog wat. De Ben-X-slang die heeft een soort infraroodzicht, dus een soort warmtezicht. En die vernemen dan temperatuurverschil met hun zintuigcel. En daarmee weten ze dan dat er een prooi in de buurt is. En daarmee kunnen ze zelf bepalen waar die prooi precies zit. Dus een slang heeft eigenlijk geen eren en eigen nedig. En hoe zit het dan met de noos? Nou, de slang heeft geen noos als wij die hebben. Dus de slang heeft natuurlijk zo'n mooie witte tongen. En hij heeft in de bek heeft hij een halte. En daar zit het orgaan van Jacobsen. En hij steekt dan soms zijn tong even uit. Daarmee kan hij dan geurdeeltjes opnemen. En dan steekt hij de tong weer om in de bek. En die trooit hij dan in dat orgaan van Jacobsen.
En daarmee roept er dan als het ware. Dus dan weet er of er een prooi zit, of dat er een lekker hapje zit, of dat het niet het belangrijkste is. Daarom steekt een slang vaak zijn tongen uit. Ja, tongelien nemen ze dat. En we hadden weer een nagelnaaie trickje van je. De acrogimmers van sportvereniging WIC FTC lieten haar mooiste kunsten aan je zien. It's a tricky little one too. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain. Show them what you got. Wie dogge hoge kaars spruit hoeksteen. Six afraid of seven, 'cause 7, 8, 9. I'm afraid of losing the pieces I find. If I was made equal, is this what I get? A bunch of stories to interpret. En we hebben ze op vakantie geweest, Hilke. Een week met u pakken met de Elfstedentocht gedaan. Blikse kaartjes. Op een boord. En wie dat mooi? Ja, wel. Maar die is wel een beetje meer waard, denk ik, of net? Ja, dat voelde me wel mee. Oké. En de laatste weken toen is ze zijn hond gegaan. Dus, Oh, dat is wel schande. En wat is die op de Schelling? op het strandwest en in de zeeswam. En had ik zeehondseizoen? Nee. Nee. Oké. Maar die won een leuke vakantie. Ja. En toen was het ooit wel weer naar de Schelling. Jo. Maar ik dan niet maar, Lenny? Nee. Oh. 3 keer de schippersracht. Het is nog een actie, maatjes. Wij houden op hoe die simmervakantie. Check, show en ontdek! Op 23 maart van dit jaar wie je check in het Ljouwerterbosk. Bjemmenplantje. Weet je het nog? Hoe zou het nou met die nieuwe omplant wezen? En lip je ze nog? Aha, daar staan ze tussen het lange gras. Haha, prachtig. Deze bjemkes zijn planten terug de prins Constantijnskwallen. En wist en zeker, ze lip je nog. Zo, die ene is al wat lang en die oren had zelfs al jestkleuren. Prachtig. Nou, zet hem op. Ik, Berk, Els en Wilg. Hast al alleen maar schoon op onze check huispagina. Want er zit nou een poll op over uniformkleren op squallen. Wat vies je ervan? Zo, een uniform met koerbal of voetbal of keertsen is heel normaal. Maar zou het net volle beter wezen om nou een uniform aan te hebben op squallen? Want in hele prottelanden is het heel normaal om een uniform aan te hebben op squallen. Wat vies ervan? Dit het even jaren via check.huis.nl, want ik wil heel graag die mening weten. Dit weer wij de eerste check van het nieuwe seizoen. Na je weekend check ik je. Oh, ik ben blond, want ik vergeet wat. Doe wist, doe eens check Shen bij Omroep Friesland. Maar doe eens check ik Shen op check.nl. Maar doe eens check nou ik lezen. Dit is het spiksplinter blad. Check nice. Het komt alle weken uit. Deze week laat de eerste oplage bezwargen in Semar. En er kan vanzelfs maar één wezen die dat persoonlijk even docht. Hey doe, ik ben onderwijs naar de Master de Frieskwallen, want zij krijgen het allereerste check nice. Dus gist mij, je bent naar Semar. Hoi! Ja? Hey doe! Hoe is het hier? Goed. Mooi. Waar houdt je van cadeautjes? Waar leg je het dan leuk? Maar die had ik net bij me. Ik had wel een check nice, had ik bij me. Een check nice. En je bent de allereerste die het krijgt. Ben je blij mee? Ja! Oké, zo, dan krijg ik in. En Doma's die in het natuurlijk. En Doma's ik wel in het, denk. En was er nou op squallen. Ik dit mooie checkblad, hè. Let die master of die juffrouw dan even een mailtje sturen naar check.nl. Master wel waar we het krijgt. En toen ik het blad eruit deelde hier, heb ik het daarna nog volle meer oorenskwallen bezwargen. Wat?
Krijg je hem nog net? Stuur hem even een mailtje naar check.nl. Wel even aan. Dit weer toch even deze week. Na je week check ik je weer. En na je week check Stoom mij weer. Dus houdo!